toertocht volgen we de veertjenesten van het Ameloon en Schiermonnikoog. Er is toch Piet mooi waan voorspeld. En dat betekent dat er weer een protomeesje naar Hulvert komen. Nou, als ik kijk naar de afvaarten, dat kan ik zien. En tot vanavond, tot vanavond de laatste afvaart staat gewoon alles volgeboekt. Ja, met auto's. Qua passagiers weet je natuurlijk nooit wat er komt. Nee. Maar daar gaan we meestal wel vanuit dat het ook vrij druk wordt. Dus dat is een goede zaak. Het is mooi weer, dus mensen komen wel. Kijk, ik zet hem maar even in baan 6. Arjan Barendsen is hier een lijn van Zutphen naar Hulvert verhuizen om te wat oorswoe dan een normale kantoorbaan. Hallo. 19 jaar geleden. Ja, er kwam hier een functie vrij. Mijn vrouw die komt hier uit de buurt, die komt van Ameland. En er kwam hier een functie vrij. Ja, dus ik heb gesolliciteerd en ik ben eigenlijk al aangenomen en binnen 3-4 weken zaten we hier. Huis verkopen in Zutphen. En hier in een huurhuis gezeten, eerst in Dokkum een jaar gewoond. En toen na een jaar verhuisd naar Holwert. En daar wonen we nog steeds 19 of 18 jaar lang. Met veel plezier. Het is wel wat anders, maar kijk eens naar het uitzicht. Goeiedag. Van der Wetering is een naam. Ja. Je laat al je familie en vrienden achter, zeg maar. Maar goed, ik heb een auto, ben mobiel. Binnen 2 uur ben ik er als het moet. En goede vrienden hou je altijd, zeg maar. En familie, ja, die zoek ik regelmatig nog even op. En daar is een heel saamhorig clubje op de Weromreis. We zijn op kamp geweest. Kamp? Ja. Wat doe je? Wat voor kamp? Korfbalkamp. Korfbalkamp? Ja. En ging het ook ruig? Ja. Oké, hoe was het? Ja, heel leuk. Ja? Ja. Je kunt niet stoppen gewoon? Nee, klopt. En er ben ik madnessgongers op Weromreis. Ja. Kijk. Wow. Nou, Ed. Ed, super weekend. Was het leuk? Ja, geweldig. Mooi. We zijn goed bruin geworden ook, zeg. Ja, wel een beetje, ja. Ook een beetje rood. Ik moet even, wie wil er ophelpen? Ik ben een week lang op de Garbage Run geweest. Dat is een toertocht met oude auto's. Naar de Baltische Staten. Meen je? Dus ik heb net 4000 kilometer, 5000 kilometer achter de rug zitten. En mijn maten hebben me afgezet hier bij de boot. En ik heb 2 weekjes nog lekker op Ameland. Oh, lekker. Ja. En je wordt nu opgewacht? Of? En mijn vrouw die is vrijdag al met de kids, of zaterdag met de kids naar Jan naartoe gegaan. Jeetje. En die halen me nu op. Zo, en hoe ging het de reis? Ja, super. Tot hier net over de grens in Nederland. We kregen een klapband. Oh. En voor de rest heeft die auto zich goed gehouden. Een auto die mag niet meer dan €500 kosten. Oh, dat is de uitdaging. Dat is de uitdaging. €500 en niet jonger dan 89. Okay. Dus het is een oud barrel. En dan een lullige klapband. En dan we waren sneller dan Max Verstappen weer onderweg. Dus uiteindelijk hebben we de boot op tijd kunnen redden. Arjan, je houdt ondertussen nog wat tips hoe een meer vaartenkaart. Ja, en als je 10 keer in het hoogseizoen gaat, dan heb je het er nog wel uit. Ja. Maar koop je hem in het naseizoen, vanaf 1 oktober. Ja. In 2001 was ik naar Ameland geweest voor een hondencursus bij Klaas Wijnberg. En sindsdien hebben we een soort vriendschap opgebouwd. Dus ik ga hem weer een keertje opzoeken. Ja. En wat is het plan? Ik denk wandelen met de hond. Ja, ik heb nu zelf geen hond bij me, maar hij heeft wel een hond. Dus het wordt wandelen met de hond. En het is mooi weer. Dus we gaan lekker over het eiland heen wandelen. Ja. Ik vind het gewoon heerlijk om ook met de motor hier naartoe te rijden. En dan stap je straks de boot op en heb je helemaal vakantiegevoel. Alsof je heel ver weg gaat. En ik vind Ameland gewoon een heel leuk eiland. Ja. De meeste mensen, 90%, die gaan op vakantie. Dus die komen hier genietend aan. Soms ook wel met slecht weer, maar meestal als het mooi weer is, dan is alles fantastisch natuurlijk. Dus dat is gewoon heel erg leuk met mensen omgaan. Ja. Dag. Hallo, Kalma is die naam? Ja, boy. Ja? Dat vinden mensen wel mooi, hè, als je ze herkent. Ja, vinden mensen heel erg leuk, ja. Dat je ze met de naam aanroept. Hoe kan dat dan? Ja, wij lezen de kentekens. Ook als je hier in het hokje zit? Ja, die toets je gauw in en dan kun je de mensen ontvangen met hun achternaam. Ja, dat vinden ze geweldig. Ja, dat is fantastisch. En hoe moeilijker, hoe mooier het is eigenlijk. Of wat spreekt u dat goed uit? Of helemaal verkeerd, dat kan natuurlijk ook.
Hallo, afname Kliets? Jawohl. Ja, Ja. dank je. En bij een snel festival als Madness vallen vanzelfs ook de wonden. Nou, ze hadden een zipline tower opgezet. Dus een grote lange kabel van hoog naar beneden. En dan moet je de trap oplopen naar boven. Dan krijg je een tuigje aan, gesp aan de kabel. Ga je naar beneden. En ik dacht, nou, ik ga ondersteboven, want het lijkt me wel leuk. En dus ik ging ondersteboven, achterstevoren. Dus ik wist niet waar ik heen ging en ik ging ondersteboven. En toen zag ik hem niet. En toen wilden ze me een high five geven, maar het was te laat. En toen klapte ik met mijn hand waarschijnlijk op zijn hoofd. Maar dat weten we niet zo goed in de... Ja, mijn vader zegt ook altijd van, ik zie jou alleen maar foto's op Facebook met activiteiten en sportiviteiten en outdoor. En kijk nou eens uit. Maar ja, ik luister niet. Arjan zijn autokassa maakt in de winter altijd omheeg. Deze moet dus omhoog. Eén keer ging dat net heel goed. En als je het niet doet, dan komt hij onder water te staan. Nou ja, dat is maar jaren geleden 1 keer gebeurd. Het gebeurt me dus nooit weer. Toen wilde ik van die kant af hierheen op, nou niet op sokken, ook niet in een korte broek, maar de broek tot zo ver door het water heen. Om nog proberen open te krijgen en omhoog te drukken. Ja. Maar dat mocht niet baten. Er moesten allemaal dingen vervangen worden. Hij werd natuurlijk loodzwaar omdat er allemaal water in zat. Ja. In die onderste vloer. En gelukkig bleef het met de computerapparatuur bleef het wel aardig goed. Dus er stond niks op de grond daarbinnen. Mm-hmm. Dus daar ging het wel goed mee. Maar ja, het was natuurlijk allemaal vochtig en we konden hem een tijdje niet gebruiken. Ik ging hem natuurlijk waskomen, natuurlijk, want ik zei dat moest al om tanken, want ik zei het werd heel water. Ja. En ik ging mijn huis maar aan het werk geweest. Ja. Ja. En dan eigenlijk kwam het ook wel een beetje door een technische storing in de bedrading. Hè? Het wie dus net helemaal Arjan zijn schuld. Want het moet niet onder water komen. Maar er was dus wel om de elementen, denk ik hier. Zo, daar ben ik weer. Nee, geeft niet. Het schip is haast in de haven en deze dames liek je op de motor te wezen. Nou, geen motor hoor. Poegje. Brommertje. Nee, niet. Nou ja, als eerste. Ik sta wel vooraan. Ik denk dat ik snel naar beneden moet. En dan kom maar gewoon eens... Ga je dan heen op de poeg dan? We zijn heen op de poeg gegaan. Waar vandaan dan? Uit Leiden. Ja. Serieus? Ja. Leiden, Rotterdam, Amsterdam. Dus we zijn allemaal een beetje anders. Maar... En terug dan? Nu hebben we mijn broertje met auto en aanhangwagen. En die rijdt ons gewoon lekker weer naar huis. Dus nu, Hoe lang ben je op de brommer hier naartoe gegaan dan? We hebben er 2 dagen over gedaan. Ja. Het was echt een groot avontuur. Het was heel erg leuk. Ja? Ja, echt heel erg leuk. Ja. Dan was het wel vol te houden? Ja, goed. Nu heb ik wel een beetje last van mijn zadel. Ja. Maar niet met zijn grote tas achterop hoor. Die lag in de auto. Nee, die lag in de auto. Dus we hebben goed voorbereid. En, goed. Wie idee was dat dan? Ja, kwam bij jou meer vandaan hè? Ja, volgens mij ook. Ja. Hoe kom je erbij? Ja, toch een soort van excuus om toch nog een keer een brommertje te hebben. Ja. We hebben er ook allemaal in gekocht. Ja, geweldig. Ja, ik denk wel dat we ze moeten gaan pakken, want dan staan wij van iedereen in de weg. Doeg, dank je. Komende waarsdje in de oertocht herinneren we mij mijn machinist Theo Metz. Hij start in de waarsdienst het skip op voor de eerste oertocht naar de verste wal van Holvert. Komt-ie hoor. Nou, de generator loopt. Dan gaan we synchroniseren. Dat betekent de frequentie van de walspanning gelijk maken met die van de generator, zodat we naadloos kunnen overschakelen.